Deze lantaarnpaal is denk ik 4 meter heeg of zo. Ik heb plastic poeder mooi aan. Nee, dat wordt niks. Oké, ik sta hier met mijn viersjogger, oftewel verrekijker, want ik wil sterren spotten. Maar om de sterren goed zien te kunnen, moet het zo juster mogelijk wezen. En het licht van al deze lantaarnpalen verstoort dat. Dat nemen we luchtversmarging. Dus die luchten moeten uit. Nou, dit is even zin om hier een grote lat te maken, maar die poeden eromheen te doen. Ik denk dat ze wel een beetje samen hadden, want ja, de wind speelt ik een rol. Dat is Ian. Eerst eens even zien hoe ver we komen. Oh, dit wordt nog wat, maar die wind. Oké. Ik denk nog... Oh, dit wordt echt helemaal niks. De wind is aardig sterk. Maar als ik er nog Ian bij doe misschien. En dan Ian... Ja, dat kan wel. Bob de Bouwer. Kunnen wij maken. Hier nou en of. Dit is nou eens een lat. Nee. Ja. Kan ik het eruit stikken? Ja. Oké. De lengte klopt. Nou nog een manier vinden hoe ik die sekken om dat ding doe. Het plan. Ik ben nou de tapeazen om de stok heen. Dan doe ik mijn plastic zak, plak je erom vast. En als een soort visnet probeer ik hem om de lantaarnpaal heen te krijgen. Bloos zitten, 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 bloos zitten. Bloos zitten, bloos zitten, bloos zitten, bloos zitten. Nee! Nee, nee! Mijn poeder! Mijn... Ho! Ho! Nee! Of wel? Oh, ik dacht dat er omheen is. Nee! Dit werkt het net! Dit werkt het net. Ik geef voor een orenoptie. Ik dacht echt dat dit de manier was. Oké, optie 2. Een laser. Maar, voor je doe dit dus net nooit. Want eigenlijk mag dit net. En wist, het licht uitwassen is al niet leuk en aardig. Maar het licht heb ik nodig. Voor de veiligheid natuurlijk. Dus doe dit net. Ik in het woldwaan. Er moet dus ergens een sensor zitten bij het licht. Dat ze uitgaan. Ik weet net zeker. Het is mij verteld. Ik begin het proberen. Willem versus lantaarnpaal. Die laser komt er net iets doorheen, man. Het staat al 1-0 voor de lantaarnpaal. En hoe het nou liekt, ik direct nog van mij win. Min ding. Je zou wel eens zin om die mooie grote beer even te zien. Misschien het sterrenbeeld de leeuw of zo. Maar al dit licht, het komt net wat van. Teleurstellend resultaat. Lantaarnpaal 2, Willem 0. Dus dit weer de video. Like en subscribe en laat een comment achter. En dan show ik je hem letter weg. Later!